Als genootschap houden we contact met de verschillende spelers in het veld. Hè. Dus we houden ons bezig met de banden tussen Aruba en Nederland. En dan houden we onderhouden contacten met verschillende politieke partijen, met de Nederlandse overheid. En het was heel prettig om net even te kunnen spreken met voormalig premier Eeman over waar hij allemaal mee bezig is en hoe hij het genootschap ziet. Nou ja, dat doen we onder andere met onze jaarlijkse bijeenkomst. Die is over 1,5 week gepland. En we kijken in deze bijeenkomst terug op wat betekent nou eigenlijk het herdenkingsjaar slavernijverleden voor Aruba en voor Arubanen in Nederland. En daarom nodigen we verschillende sprekers uit die daar iets over kunnen vertellen. Dus onder andere Luc Alofs, de onderzoeker, die zal ons meenemen in het verhaal van de geschiedenis van slavernij op Aruba. Maar ook Ida Does, die momenteel erg in Nederland in de belangstelling staat vanwege de documentaires die zij heeft gemaakt. Onder andere over het Rijksmuseum, maar ook over het werk van Philomena Essed. Waar ze een paar dagen geleden ook een Lifetime Achievement Award voor heeft gekregen van onze staatssecretaris. Zij heeft ook een geschiedenis op Aruba. En het is dus best interessant dat zij daar ook iets aan kan bijdragen vanuit het werk wat zij doet als filmmaker en als schrijver. Ik heb van meneer Eeman begrepen dat een plan is van zijn partij. En ik ben heel benieuwd. Nou, wat wij vanuit het genootschap vooral interessant vinden is welke parallellen zien we tussen wat er op Aruba speelt en wat er in Nederland speelt. Hè. Nummer 1 zien we dat bestaanszekerheid een heel belangrijk thema is hier in Nederland. En daarom is het voor ons ook zeg maar, in het bekijken van het hele veld aan thema's goed om te zien hoe dat op Aruba in de komende tijd zich ontwikkelt. Dus we zullen kennis nemen van het rapport.